radio die ik heb, jongen. Is het goed? Hé man, jouw radio is slecht. Echt, niet normaal. Weet je wel? Jongen, je moet gewoon je bek houden. Het is gewoon vet nieuw en zo stoer. Hou die muziek aan, wat is dat? Mozart man. Doe een andere zender. Jongen, hij is gewoon vet goed. Kom op man. Ja, hij is gewoon goed. Ik probeer te eten en jij draait Hou je bek, jongen. kutmuziek. Ja? Draai een ander nummer of ik sla je hard. Jongen, kom maar, jongen. Ik ben helemaal dood, jongen. Het is gewoon goede radio, een nieuwe auto, jongen. Hou je bek gewoon dicht. Dat is zo homo. Gewoon dicht. Waar heb je die gekocht? De kringloop? Kankerradio. Kuthol. Lul. Sla je moeder. Klootzak. Oh, kut. Kut, auto, lul. Raap, jongen. Kijk dan kan ik er niet bij. Uitstappen doos. Gauw. Hé, dan kan ik er niet bij met mijn vingers man. Kijk dan. Ik kan mijn vingers toch niet zo houden. Je gooit zelf ook je schaap ook gewoon op. Wola. Oh, lekker warm. Uitstappen. Wat de fuck gebeurt er? Hé man, hoe zwaar wegen? Kun je wel door je eigen deur? Ja. Ik kijk naar jou, ik praat er niet. Hé, broer. Hé, waarom krijg ik altijd de dikke man? Jullie stappen nu uit. Hé, oké. Joh. Hé, Jongen, kerels, wil je van ons, jongen? Gewoon weg, gewoon ratten, jongen. Je moet je bek houden, ik bepaal hier de regels, ja? Ik. Nee, gewoon je bek houden, gewoon wij willen je weg. hé, je blad met de zonlicht man. Ga eens aan de kant. Hé. Die dikke blad met zonlicht, oké? Nou, je bek, jongen, goh. Wat maakt me er nou uit, jongen, lul? Kijk dan naar die vetzak, hij is toch te groot voor woorden man. Ja, nou en hij is toch wel een lul, jongen. Hij is toch mijn goal, gewoon opbouwen. Stil. Hé, hou je bek. Hé, ik praat tegen jou en je moet luisteren. Ja. Kragen ervan hè, als je dik bent. Niemand houdt van dikke mensen zoals jij. Listen. I am right, ain't no breaking me. I am right, no shaking me. I am right.